In het Limburgs Museum kunt u kennis maken met de geschiedenis en de cultuur van alle dag. Het museum verzamelt en presenteert daarom ook historische filmbeelden uit Limburg. Unieke opnames, alledaagse opnames. Maar altijd zijn het beelden die helpen om betekenis te geven aan het verleden. Er worden iedere dag oneindig veel nieuwe filmpjes gemaakt. Allemaal tijdsbeelden die de gelukkige en minder gelukkige momenten in het leven vastleggen. Het museum bewaart ruim 1000 films uit de periode vanaf 1911. Elke maand komen er aanvullingen op deze collectie uit schenkingen van particulieren en organisaties. Misschien liggen bij u op zolder ook wel films of videobanden die waardevol kunnen zijn en waarvoor u een goede bestemming zoekt. Maar wat is er nu zo van waarde aan dat archiefmateriaal? Om daar een idee van te geven, nemen we u mee op een reis door de geschiedenis van Limburg aan de hand van 6 tijdloze thema's. Gezin, architectuur, jeugd, werk en samenleving, sport en industrie. Hoe reageren mensen van nu op de beelden van toen? Nou, die eerste beelden met paard en veulen, werd uitgelaten, was mijn vader. En daarna die baby, dat is mijn oudste broer. In een kinderwagen die later op de boerderij nog een dienst heeft gedaan als meelbak voor op de varkensstal. En dat is opgenomen in de boomgaard achter de boerderij. Nu midden in het dorp ligt. De boomgaard is er niet meer natuurlijk. Dat was een broer van mijn vader die films gemaakt heeft. Hij was priester en hij reisde en hij had in ieder geval een camera voor dubbel 8 filmmateriaal. En hij heeft veel familietaferelen gefilmd uiteraard. En het Roomse boerenleven zou je kunnen zeggen. Of ze dat leuk vonden, hier in deze beelden herken je dat niet zo, maar er waren soms wel, met name mijn oma, die kon in die camera kijken zo van, wat gebeurt hier? Moet dit per se? Rechts in beeld staat de heerboer met zijn strooien hoedje altijd op. Altijd in driedelig pak. Ik ken dit materiaal al van kinds af aan. Werd er regelmatig thuis vertoond met een oude Uimig projector. En ik heb later in een familie, zeg maar, dat beeldmateriaal, die oom is uiteraard overleden, verzameld en gekoesterd en een beetje intact gehouden. Maar op enig moment kwam ik in contact met het project Filmarchief Limburgs Museum. En toen dacht ik, ja, kijk, dit materiaal dat is kwetsbaar. En het Limburgs Museum archiveert het nu en bewaart het onder optimale condities. En heeft het voor me op DVD gezet. En daar is het beter bij te behouden dan met het oorspronkelijke materiaal. Mens beroert in toenemende mate het vaak fraaie landschap dat hij in de loop der eeuwen grotendeels zelf tot stand heeft gebracht.
Het is nog niet zo lang geleden dat bij ieder huis een waterput stond. Toen de pomp uitgevonden werd, kwam gauw genoeg de waterleiding. De maatschappij ontwikkelt zich snel. De landelijke gebieden met de daarin gelegen dorpen verliezen langzaam maar zeker hun typisch karakter. Mechanisering en schaalvergroting in de landbouw gaat soms ten koste van het behoud van natuur en landschap. Terwijl het ene dorp wegkwijnt, groeien andere dorpen. De kolossale borden van projectontwikkelaars bewijzen de bouwactiviteiten. En Nederland is natuurlijk een dichtbevolkt land, dus je hebt ook veel menselijke sporen. Ja, dus overal waar verandering is, krijg je weerstand op, lijkt me. Dus daar hebben mensen nog steeds commentaar op. En ook wel terecht. Alleen nou is de problematiek ook wel dat het landschap dan vervuilt op een bepaalde manier. Maar we hebben ook krimp, dus we hoeven niet meer oneindig te groeien. Maar het thema speelt wel nog. Ja, wat opvalt sowieso is dat de mensen de dorpen plannen. Dat het toen heel netjes gepland werd, inclusief struikjes. En dat alle opritten heel schoon waren. En dat er nergens iets aangebouwd is, omdat het allemaal nieuw is. En die wijken die toen zijn aangebouwd, daar is nou heel veel aan veranderd. Dus je kunt toch niet alles maken. Of in elk geval, je kunt wel iets maken, maar mensen maken het toch altijd weer van zichzelf. Ja, natuurlijk hebben ze wat aan. Dus je laat zien hoe het anders is geweest. Dus je ziet ontwikkeling. En normaal gesproken zie je ontwikkeling niet, omdat je er elke dag ziet. Je ziet van een kat ook niet dat hoeveel dat hij gegroeid is als je hem elke dag ziet. Dus ja, dat is natuurlijk super. En het is ook nog eens een filmpje van voor mijn tijd. Dus voordat ik mijn ogen opendeed. Alles werd toch wel ook overheerst door het geloof vroeger, door het katholicisme. Dat was de school, dat was blijkbaar ook een tehuis voor de jeugd is een probleem. En na de oorlog is het probleem zeker niet dichter bij een oplossing gekomen. Ja, daar hebben we het over. En de katholieken zullen je dan de beste weg wijzen, zoals de paters en van die heropvoedhuizen of zo. Er was nog wel respect voor oudere mensen als ze wat zeiden. En de autoriteiten op dat moment, de politie en de leraar en de pastoor. Maar of het goed is, ja, dat ook wel wat overdreven natuurlijk vroeger. Maar we zijn nu wat losgeslagen, denk ik. Het is een beetje, dit lijkt me wat te streng. En nu zijn we wat te loyaal, denk ik, naar de jeugd. Als wij iets stelen bijvoorbeeld, dan komen wij alleen bij bureau Halt. En zij moeten meteen naar zo'n tehuis. Ja. En daar wordt je denk ik wel wat harder aangepakt dan nu. Ja. Dus iemand bij ons in de klas die doet wel eens een paar rare dingen. Die gaat ook met zo'n andere jongens om die ook heel een beetje stout zijn en zo. Dus. Wat is dan stout? Of ja, niet echt stout, maar meer een beetje over de top kattenkwaad. Over de top kattenkwaad? Ja. Ah, nou ja.
Kijk, dit is... Maar dat is van alle tijden. Dat de jeugd van tegenwoordig. Kijk, als je dit nu ziet, is heel onschuldig natuurlijk. Ja, wat gebeurt? Een paar sigaretjes worden verkocht, een beetje smokkelwaar. Vroeger deed ze ook koffie smokkelen en sigaretten. Nu smokkelen ze natuurlijk andere dingen. Dus dat is niet meer zo onschuldig allemaal. Maar ja, de jeugd hebben het altijd gedaan. Ja. En wij, ouders en oudere mensen, wij weten dan hoe het moet. En wij waarschuwen de jeugd dan steeds. Wanneer u overweegt om uw films of videobanden over te dragen, kunt u deze afgeven bij het Limburgs Museum. U kunt daarvoor ook naar een archiefdienst bij u in de regio, waarmee het museum nauw samenwerkt. De conservator en collectiemedewerker van het museum beoordelen de opnames op cultuurhistorische waarde. Ook de filmische kwaliteit kan daarbij een rol spelen, maar dat hoeft niet per se. Daarna wordt het beeldmateriaal nauwkeuriger bekeken op technische kwaliteit. Er worden waar nodig reparaties uitgevoerd en het materiaal krijgt een voorlopig nummer. In dat stadium wordt besloten of het materiaal geschikt is voor de collectie. De eigenaar kan de film of videoband dan schenken of in bruikleen geven aan het museum. Ook wordt afgesproken wat het museum en anderen ermee mogen doen. Dan wordt het beeldmateriaal gedigitaliseerd. De originele bewaren we veilig en voor de lange termijn in een geklimatiseerd depot. Om een filmfragment te kunnen vinden, wordt van alle materiaal een beschrijving en later ook het digitale beeld ingevoerd in de database. Iedereen, particulier en professional die op zoek is naar beeldmateriaal, kan die dan raadplegen. Toen dat tijd had je geen andere keus. Dan, als je geld wilde verdienen, ja, dan ging je naar de grote stad toe en dan ging je de fabriek in. Dat was hard werk. Ik hoorde van mijn opa, alle stukgoederen. Die was vrachtwagenchauffeur. En moest alles met de hand lossen. Er waren geen pallets, er waren geen kramen. Je moest echt alles van de vrachtwagen halen met de hand. Beelden als deze, die vroeger normaal waren, zijn nu in Limburg nog maar moeilijk te vinden. Het is de erfenis van een tijdvak waarin een explosieve industriële ontwikkeling tienduizenden naar het kolengebied zoog en dat getekend werd door een totale onverschilligheid van de industrie ten aanzien van de condities waaronder de arbeiders moesten leven en werken. Veel goeds is weliswaar gedaan door de stichtingen Tijdig, Thuisbest en Ons Limburg, door Dr. Poels opgericht om de ten hemel schreiende woningtoestanden te verbeteren. Maar ook die arbeiderswoningen, die in de jaren rond de Eerste Wereldoorlog een enorme verbetering betekenden, voldoen niet meer aan de eisen van de moderne tijd. Velen die zelf reeds als kind gedwongen waren tot veel te zware arbeid, zien nu met vreugde en trots dat hun kinderen de kans gegeven wordt op een betere toekomst. Zelfs is er plaats voor niet noodzakelijke luxe-uitgaven. Een televisie. Ja, wie had er nou een televisie toen dat tijd? Ik denk 10.000 mensen, 10.000 gezinnen. Toen stond de televisie nog in de kroeg. Dan ging iedereen naar de kroeg toe. Machine-operator. Zwart gezicht van de mijnen. Ja, daar heb ik altijd respect voor gehad, voor de mijnwerkers. Mooi, echt mooi. Ik hou er wel van. Oud spul. De tegenwoordige arbeider is een zelfbewust man geworden. Deze opzichter staat 2 jaar voor zijn pensioen. 20 jaar geleden was dat nog een somber vooruitzicht.
Nee, het is er een heel stuk beter op geworden. De arbeidsomstandigheden, hoe het toen was en nu, ja, dan is het nu toch een heel stuk beter. En daar mogen we blij om zijn, vind ik. Nou, dat is één. Dat is nog ouderwets, hè. Welk huis? Dat is daarachter nog in de wei. Dat is Hajermkes. Ja. Dat is in 1945 of zoiets, in de oorlog. Keeper met die pet op, hè? Ja, Maasen. Heeft gekiept in die tijd. Ja. Dat is veel meer een tijd. Ja, dat is veel meegemaakt. Wij hebben getraind, onderling hadden we geen trainer, gewoon in een boomgaard. Dus dan moesten we uitkijken dat we niet tegen de bomen liepen. Daar hebben wij getraind. En toen hebben we een keertje twee lantaarnpalen gekregen. Dat we s'avonds wat konden oefenen nog, ja. Op het veld van de Kassebo, de Kassebo-vraag. Die sponsorde dan 2 lantaarnpalen met ze. Oh, was geweldig, echt. Ja, ik bedoel, in zo'n gemeenschap als Velde, daar had je een fanfare en een voetbalclub. Dat waren de enige verenigingen in principe waar je als jeugdige iets bij kon gaan doen. Het is toch wel uitzonderlijk dat er toen al van in zo'n dorp iets op film gezet is, ja. Want, ik zeg al, we hebben het archief opgezet, maar echt bewegende beelden hebben we eigenlijk helemaal niet gevonden. Ik denk toch dat het hier is. Is het dan met die Perdorf, de keeper? Schelle-Jan? Ja, dat ze kennen. In die tijd. Dat was mijn ouderlijk huis, dat was het clublokaal. Vroeger hadden ze geen kantines, hadden ze een clublokaal. Hè? Ja. En dan kwamen ze zich daar omtrekken. Onder de rust moest ik met een korf, met een ronde kopjes erin, thee, naar het voetbalveld lopen. Hierachter naar zo'n oud kleedlokaal staat er nog. Dus en dan kregen ze thee. En na de wedstrijd kwamen ze zich weer bij ons hier langs. Kwamen ze zich wassen. En een pilsje drinken. En een pilsje drinken. Soms heel lang een pilsje drinken. Ja. Ja, dat waren nog tijden. We hebben wat uurtjes gezongen. Halleluja. De laatste dag op school. Dat is een plechtig ogenblik, wanneer de meester het laatste rapport uitreikt. Er komt een toespraak bij te pas en de meester wenst zijn knapen veel geluk in het leven. Vader, ik heb mijn eindrapport en het is nog een goed rapport ook. Nou, dat ziet er helemaal niet gek uit. Daar moeten we moeder eens bij roepen. Kijk eens moeder, dat zijn de punten die je jongen heeft thuisgebracht. Ja, moeder heeft duidelijk het schort aan. Wat mij opviel was dat het een klas met alleen maar jongetjes was. En de jongetjes die waren voorbereid op de toekomst. En ja, voor mij als een niet-jongen of als niet-man is dat hoogst relevant. Want blijkbaar hadden meisjes toen geen toekomst. Waarvoor ze op die manier voorbereid moesten worden. In ieder geval geen toekomst in het bedrijfsleven. En nu komt de vraag die alle ouders aan hun jongen stellen. Wat ga je worden?
Er zijn een heleboel verdienstelijke beroepen die een eigen traditie hebben. Daar is de smid die de paarden beslaat. De postbode is ook een onmisbare man, want hij brengt het nieuws tot in de kleinste gehuchten. Daar trekt de boer door het veld. Hij ploegt, zaait en oogst, jaar in, jaar uit. Maar de wereld staat niet stil. Speciaal in Zuid-Limburg is er de laatste tientallen jaren veel veranderd. De mijnindustrie heeft zich hier gevestigd en nieuwe welvaart gebracht aan tienduizenden. Maar in het land van Geleen en Beek speelt er nog iets heel bijzonders af. Hier liggen de grootste chemische fabrieken van ons land bijeen. Tezamen vormen zij de chemische industrie van de staatsmijnen in Limburg. Hier valt belangrijk en interessant werk te doen in machtige industrieën. Ja, wat mij opvalt is het verschil tussen veiligheidsaspecten toen en nu. Er gebeurden een aantal dingen in het filmpje die nu gewoon helemaal niet meer zouden kunnen. Mochten ze al aan de orde zijn. Hier heb je dat stukje van die 2 voorkeftrucks. Zo, rakelings langs elkaar. Knappe koppen hebben zich jarenlang ingespannen om kooksfabriek en stikstofbindingsbedrijf op te zetten. Dat dwingt respect af. En bij veel jongelui ontstaat het verlangen mee te mogen werken in deze bedrijven. Dat kan. Maar de jongeman die hier iets wil bereiken, moet er ook wat voor over hebben. Hij moet aanpakken en studeren. Door wat je allemaal tegenkomt in je leven, dat maakt dat je bent wie je bent, of wordt wie je uiteindelijk wordt. En ja, net zoals dat je van de oorlog dingen moet bewaren om dat mensen terug te kunnen laten zien, is dat met dit ook. Kijk, vroeger waren de arbeidsomstandigheden anders, fysiek veel zwaarder dan dat het nu is. Nu is het op heel veel plekken gewoon de werkdruk en het moeten presteren en de targets moeten halen. Ja, ik denk dat het goed is dat de jeugd ook blijft zien van dat is ooit geweest. En ja, om een referentiekader te hebben van tot waar we gekomen zijn. En als het goed is, dat we nog steeds verder ontwikkelen uiteraard. Het Limburgs Museum is altijd op zoek naar nieuw filmarchiefmateriaal. Niet alleen zwart-wit beelden van generaties terug, maar ook moderne beelden van uiteenlopende aard. Zo kunnen we de inhoud van die beelden veiligstellen en openbaar maken. Het is een geluk om daarin een doorkijkje naar het verleden te kunnen vinden. Een blikje geluk. Ook al leggen de beelden vaak ook de rauwere momenten uit het leven bloot. Met uw hulp kunnen we het beeld gelukkig weer overdragen op de kijker van nu en straks.